De brand ontstiert onder het begin van de joen in een loods onder havens. De oorzaak is kwartsluiting in een accuboormachine. In het gebouw staan in elk geval 3 auto's parkeerd. Dorpsbewoner Kees Walinga ontdekt de brand als een van de eersten. Ik zit op mijn werkkamer en ik jij er een keer een knal en ik zie uit de dakraam bij en een hele oranje gloed boven boven en al je vlammen. Nou ja, dat weer wel duidelijk. Dat weer net samen een brandje, maar een gigantische brand. Het is wel angstaanjagend dat er zulke hele vlammen boven een dorp natuurlijk hingen. Want je weet dat draaien meestal weer niet. Al gauw wordt duidelijk dat er asbest vrijkomt bij de brand. Dat smiet zoveel gevaar voor de volkszoens op dat politie en gemeente ingrijpen moeten. In eerste worden er zontje huizen ontrommen. Deze mensen die binnen op dit moment uit de wenningen en die binnen op dit moment worden die opvangen in het dorpscafé. Meesten die in de wenning binnen, die adviseren ik mooi binnen te blowen, de ramen en de dwaren dicht te horen. En is met al boeten best de squon en de jassen etc. boeten te litten, want dat uitleg maar net in de wenningen. 3 mensen die het reek in Nazema had binnen uit het ziekenhuis bracht. Om Jelwij over had de brandwacht de brand onder controle.